Door de enorme rookontwikkeling kreeg de brandweer het vuur moeilijk onder controle. Omliggende korpsen moesten helpen om de brand te blussen. Ondanks alle inspanning is het atelier helemaal verwoest. Restaurateur Jos Braspenning is er kapot van. Dat gaat ons levenswerk, ja. Het huilen staat me nader dan het lachen. Ja. Een glimlach nog wel een beetje, hoor. Ja, een beetje, maar dat zit een beetje in de plooien, denk ik. Maar dat kan ook van de spanning en de zenuwen zijn. Het atelier is gebouwd in 1918 en ontworpen in opdracht van schilder Richard Roland Holst. En hoe de brand heeft kunnen ontstaan is nog niet bekend. De politie sluit brandstichting niet uit.